Vastelovend gasten, want het is weer vastelovend hier in Limburg. Een vastelovend gasten is begos. Hatje, ja, vastelovend gasten, want het zal weer vastelovend hier in Limburg zien. En wie is toch dat pupke bij Jolien? Dat pupke, dat is Toos van het Pintje in Mechelen. Ja, Toos, pupke, werd ze vaak pupke genoemd? Nee, nooit. Allemaal, dat gebeurt allemaal hier bij vastelovend gasten. Hier zit er al kloorvuur in Mechelen. Zaterdag gaat het los, hè? Ja, we hebben zaterdag de Lampjesoptocht. 26 maart gaan we weer met de IJsselgangeroptocht. Dus Oh, dat gaat naar Mechelen dit jaar, hè? allemaal naar Mechelen komen, hè. Hartstikke leuk. Het werd nog heel druk. Het is hier ook heel druk. We gaan iets speciaals doen vandaag. We hebben de stem van Maastricht, een talentenjacht. En we hebben de allerbeste harmonie moet ik zeggen, van Limburg. Vastelovend gasten! Vastelovend gasten, want het is weer vastelovend hier in Limburg. Zijn vastelovend gasten. Vastelovend gasten. Vastelovend gasten. Vastelovend gasten. Vastelovend gasten. Vastelovend gasten. Schreef niet zuur, vastelovend gasten is begos. Superdruk. Allemaal rotslee, allemaal prinsen, allemaal mensen van winnende zaten Hermaniekes. En Eine die altijd een beetje afgezonderd staat van de rest van de kapel. Ja, dan moet het berenrollen normaal, hè? Ja, dit hebben ze toch bij hem dat ze goed kunt blozen, denk ik, hè? Ja. Heb je hoogtevrees? Nou, normaal. Als ik 2 pas sok aan doe, dan heb ik al angst. Maar nu... Hij stond allemaal wieze, sterke mannen in de geer, die kunnen die allemaal opvangen. Door is de stol voor de drone, want we kunnen geen drone betalen. Dus we hebben de stol van de tennisclub geleend. Klimmen erboven, die kriest de helm op, die past precies. Die past iedereen, zeg maar. En dan zit, ik huur de drone op, er zit een camera op. En dan kent ze die in de kapel zien, kent ze de dirigent, dat is dan met de dikke drom volgens dan kent ze zien. Dus je kunt precies zien wanneer hij aangeeft, kijken of ze nou ook nog kunt blozen, want dat is wel cruciaal. Klasse. Zus ook Jolien stond, dat is dat meisje met de roeien. Met het roeien. Ja, ook wel. Ja, haalt hij in beeld? Ja. Haalt hij in beeld? Ja. Goed zo? Ja. We hebben contact. En de Prinsenparade kind start de muziek maar in. En we beginnen vandaag in Welte met de jeugdprins. Wat is die naam? Rens. De jeugdprinses. Celine. En dan hebben we nog de groeteprins. Door Paul II. Ja, Paul, ga een beetje dichterbij met de camera, want ja, ze zijn verstopt, maar dan zie je toch de tatoeages. Want hier zit tatoeëerder, hè. Dat hebben we nog niet iedereen in de studio gehad. Heb je ook een vastelovend tattoo? En zo, ja, waar zit die dan? Die heb ik niet, maar misschien nog de vastelovend, of we dat doen. En wat werd dat dan? Ik denk dan van de Vlaavreters, het logo. En op welke bad die zitten dan? Ik heb alleen nog de badsfree, dus het wordt een van de 2 bads, dan ga je het weer. Oké, spannend. Dan heel veel volgend jaar in dit programma, of zien van wie dat eruit ziet. Loop snel door, want de parade die gaat door. Woubach is ook vertegenwoordigd. Met een prins die geen plat kan kallen, hè? Nee, dat gaat niet. Dat lukt niet. Nee. Oh nee, want je heel zaad zit. Alleen als er gaan zwart zijn, ja. Kijk, hij probeert het wel. Hier spreekt wel plat. Uiteraard. Hier wordt de eeuwige adjudant. En dan is het dit jaar toch gelukt. Wie is het om eindelijk prins te zien? Ja, bevalt wel. Ja? Ja, best wel. Je verstaat mij wel, hè? Als ik, oké. Gaat heel goed. En wie is het voor u? Geweldig, super. Heb je ook nog op dinsdag, op carnavalsdinsdag, heb je eigenlijk dubbel feestje? Echt dubbel feest. Want onze prins van Carnavalsdinsdag gaat er 50, die is de grote optocht van Landgraaf. Wie god gaat dat allemaal managen? Ik heb geen idee. Ik laat het gewoon gebeuren. Succes met de cursus dialect. En geniet ervan met z'n tweeën. Groetsel de Zochie, kom maar naar Ongen. Ja, dit is zeer verwarrend. Wie is weer? Luc. Sam. En wie wordt nu de prins? Ik. Oh ja, dat zie je ook met zo'n goed kijk, zie je het ook. Want toen nu krank bent dan... Zijn adjudant. Ja, maar wanneer hij nu ziek is, toes, dan ga je toegewoon, hè? Ja. Dat heb je zo afgesproken. Ja. Ja, wie bevelde dich met z'n tweeën zo? Adjudant en prins te zien? Heel leuk. Oh, gelukkig. De grote prins en de prinses hun ogie. En dat is een unicum, want voor de eerste keer hebben ze in Groeselt een prinsenpaar, hè? Ja. Ja, wat heb je daarvoor moeten doen? Goed ja zeggen. Goed. Ja, wordt het zo makkelijk? Ja, ik dacht eerst dat het flauwekul, maar dan heb ik wel ook ja gezegd. Het is ergens, ze stond niet te stralen. Geweldig dat je er allemaal zit. Je hebt de eer om
een heel belangrijk programma onderdeel aan te kondigen. Je hebt natuurlijk elke uitzending al gezien, of niet? Nee, het gaat. Zeker de bumper. Hier is... De bumper. Ja, we hebben iets heel bijzonders, hé. We hebben 3 prominente Limburgers, Kom er hé, even bij, ja. die volle zalen trekken. Kom er even nog heen, kom er even nog heen. Johnny, Netteke en Ronnie. Johnny, Netteke en Ronnie! Kom er even heen, Stol, dan kunnen we nog kansen. Ja, we kennen u van de Madame Koer. Je hebt de Limburgse theaters uitverkocht dit jaar. En volgend jaar gaan ze gewoon weer. En dan heb je ook een primeur, toch? Ja, primeur. Vergunt weer terug naar Maastricht, naar het theater en het Vrijtop op 21 januari. En daar zoeken voor natuurlijk Maastrichtse kandidaten. Want die weer. Maastrichtenaren die komen alleen maar kijken als er ook Maastrichtenaren meedoen aan de Madame Koer. Ja, zo is dat. En is het lastig om kandidaten te vinden? Wat blieft? Is het lastig om Maastrichtse kandidaten te vinden? Ja, we willen natuurlijk wel een bepaalde kwaliteit heron. Du hast tegen mij gezegd van zeg eens even weer als normaal, zeg maar. En dat gunt voor dan ook. Maar de belste gewoon Rob Knubben en zijn ganse ritsartiesten die... Ja, dat hou ik aan. Maar ja, we hadden gezegd, we gaan nu het theater in. En dat is rode plush en dan had ze toch een ander soort artiesten. Kijk, en dan is er de redactie van Vaste Lovend Gasten. Ja. En we gaan het nu te doen. Iets spectaculairs. We gaan nog helpen. We gaan namelijk dit spelen. Dit is de stem van Maastricht. De stem van Maastricht. En we hebben ook nog allemaal stilkjes die kunnen draaien. Die werken met een knoop. Veurig zit een knoop. Ja, daar hadden we geen geld voor. Maar als je houdt, dan huurt je hem wel. Doe maar. Ja? Ja, huur ze, ja. En dan kun je de stoel draaien. Alleen als je het goed vindt, hè. En we hebben artiesten voor goed gezocht. Die komen uit Maastricht. En die willen geer op de Madame Koer staan. Jolien! Ja, ik mag natuurlijk niet zeggen wie er bij me staat, maar de allereerste kandidaat voor de Madame Koer, potentiële Madame Koer deelnemer, staat klaar. Het podium is vandaag. Ik was in de kroeg en ik zat op de toog. Ik huurde een stem beste wat die mij vroeg. Die zag beste wat ik zou willen. En een flinke dik recht op die billen. Ik zag heen meneer, dat maast ik niet doen. Probeer ze het toch nooit en kost het niet doen. Toen kwam er een hand en ik trok aan de bel. U moest niet betalen, dat wist het toch wel. En het ik op die kunstje, dat kost niet een lunchje. Die was alleen kieken, maar ontkomen in. En het ik op die kunstje, dat kost niet een lunchje. Dat moest ik betalen, voor ons allemaal. Dat moest ik betalen, voor ons allemaal. Ja, mooi, de enige echte uit Maastricht. Volgens mij ging dat heel goed. Wat heb ze zelf voor een gevoel? Super. Ze drienden allemaal om, hè? Alle 30. Nee, gaat later. Gaat later. Maar dat maakt niet uit. Sorry, ik moest. Ja, ik verstond het niet, hè. Dat is een kleine munch. Nee, natuurlijk. Het is voor mij heel moeilijk om me in te leven in het Maastricht. Tik op de bellen had ze toch wel begrepen, of net soms? Ja, maar ja, dat kreeg ik nooit meer. Ach ja, schade. Goed, laten we naar de jury gewoon voor het definitieve juryoordeel. Ja, ik zou graag met dich willen werken in mijn team. Ik denk dat er beslist nog wel progressie te maken is. En de tekst vond ik super. Spreekt niet bijzonders aan. Ik deed me een beetje denken aan de Sauna Club Yin en Yang, weet zoals ze die kippetjes handelen zo op die Haal de gedachte vast, want er zien nog 2 andere kandidaten. Jolien, hebben we nog meer? 3 om. Ja, ik kan natuurlijk wel niks zeggen. Het moet allemaal een verrassing blijven. Maar ze staan klaar. Ik kan wel zeggen, ze zijn met z'n 3 kandidaat nummer 2. We hebben weer zo'n dag met de smet. Goeie arm in de lok en even op je let.
sfeer die zit er heel goed in, het is druk in de zaal. Het feest is al begonnen, dus we springen allemaal. Nu gaan we springen met z'n allen, ganse tanken op en neer. Zwijnen met die eilendag, het valt er gewoon wel weer. Nu gaan we springen met z'n allen, ganse tanken gaat niet plat. Dit is een super feestje dat er geen nog niets gehad. Nu gaan we springen met z'n allen, ganse tanken op en neer. Zwijnen met die eilendag, het valt er gewoon wel weer. Nu gaan we springen met z'n allen, ganse tanken gaat niet plat. Dit is een super feestje dat er geen nog niets gehad. Dit is een super feestje dat er geen nog niets gehad. Kom zo. Ja, de Ronnie de sprong van zijn stoel af. Wat is zijn eigen gevoel bij deze auditie? Ja, geweldig. Heerlijk. Maar kom eens, hè. Ik ben Johnny, ik ben 25 jaar. Oké, laten we gaan kijken wie Frans, wat de jury ervan vindt. Ja, we gaan het voor de sprongs van de stoel af, dus ook ze het gaan zitten. Ja, ik denk wel inderdaad die vrouw vervangen werd door mij, door nog een man. Dan ben ik helemaal in de hemel. Ze kennen het maar kennen ze het ook in het theater aan het Friedhof of de Bonbonnière? Ja, dat is altijd weer de vraag. Hè. Kijk, Vera Remun zijn natuurlijk echt gewend aan kwaliteit. En die bewijzen zich vanzelf. Maar de Maastrichteneer, ja, het lijkt een beetje moeilijk, maar hun, ja. Neemt ze mij er nog team? Ik vind ze heel erg leuk. Ook de kleding echt afgewerkt. Alleen die boksen volgende keer een andere box erbij zou het fijn afmaken, jongens. Maar goed. Goed. Rij nog druk aan onthalte gedachten, want hier komt kandidaat nummer 3, het podium Jolien. af. Ik merk het netteke is kritisch. En de laatste kandidaat. Ja, wij zitten er klaar voor. Goed, de allerlaatste potentiële Madame-koer artiest op Maastricht. Voor Jérôme Gelissen. De hupste jury compleet ontregeld. Wie voelt dat? Dat voelt heel goed. Ik geloof echt dat ik ze gek heb gekregen, loco heb gekregen. Toe en de Madame-koer volgend jaar. Dat is natuurlijk de grote vraag. Frans, wat is het antwoord op die vraag? Ik denk dat de jury moet gaan overleggen. Wie van de 3 kandidaten het meeste kan. Max, even huddel. Zonder Osten te laten weten. Alle andere kandidaten er ook bij. Voor de grote finale vraag. Wie van och meug volgend jaar in het theater stond, houdt elkaar vast en ook lachen als je er niet bij zit. Want je doen grote artiesten dit. Jury, het antwoord moet nu komen. Ja, we hebben afgesproken dat we nog een tweede ronde nodig hebben in Café de Bobbel. En dan kunnen we samen nog eens een keer met elkaar overleggen. Want je had allemaal hele hoge ogen gegooid. En zo vind ik het eigenlijk al helemaal erg leuk. Zo. Vier Maastrichtse liedjes. Dus eigenlijk hebben ze alle 3 gewonnen. Ja, eigenlijk wel. Dames en heren, Ruud Kleine! En voor
zijn in deze rubriek door de ganse Europa gegaan om te kijken of ze onze leuke Limburgse vastelovensliedjes kunnen gebruiken. En nou ja, dat koeten ze. We hadden het zelf toch een beetje makkelijk gemaakt. We zijn nog het zuiden immer geweest en we zijn nog katholieke landen geweest. Vasteloven is een katholiek feest. We gaan het nu eens even anders aanpakken, want ik ga net goed nog 5 dagen. Dan is het vastelovend. En laten we onszelf eens de doemschroeven aandringen. En laten we de grote rivieren u versterken en nou het Hollands gaan. Oeh, ja. Dit is toch al een opdracht. Het is natuurlijk onontgonnen gebied met een aantal vastelovens enclaves. Laten we gewoon even kijken naar de buitenkampioenschappen van Sneek. Dat werd al gehouden in een kerk. En dit is dan nummer 11 van de finale. Let even op. Gelukkig zit het met carnaval niet in de kleren. Anders moet u het pakje van uw buurvrouw maar eens uitproberen. Maar trek dan niet alles van haar aan. Anders krijgen wij hier een slechte naam. Ja, allemaal verklede lui. Dit is een optocht in Enschede. Let op het thema, let op de kleding en luister naar de muziek. En dit is de binnenzitting, de lokale binnenzitting. Ja, ze doen alsof ze het gezellig gaan, maar 4 weten natuurlijk allemaal wat beter. 4 had zoveel leuke liedjes. Laten we nu een van die liedjes gewoon netjes in het ABN vertalen, in het algemeen beschaafd Nederlands. En dan kennen ze door lekker met gefeest. Dan maken ze dat han. Gewoon wat zo meteen spelen aan de piano. Duwen ze boven op opnemen. En wanneer het verder is op stop, han ze meteen in de videoclip erbij. En ik dacht aan de eerste single van een bandje genaamd Immer dan Never. Afgelopen zondag bestonden die nog. Wie het nu is, weet ik niet precies. En de eerste single, daar zijn ze eigenlijk nooit meer overheen gekomen. Dit is het origineel. Ik ga naar de egg af. Kijk met. De koppie en de bloemen door het Jansie en bleu. Het Jansie over op de hoed, het Jansie over mij. Ik ga naar de extravagant en de milet. Ik ga naar de extravagant en de milet. Ja, kijk, en in het Nederlands is dit dus Schat, ik mis een hoekje. Hadden de tekst al een ui? Weer versteed Hollands? Oh, een beetje met muiten, maar dat gaat er dan. Schat, ik mis een hoekje, ik ben niet echt compleet. Defecte thermometer, soms koud en dan weer heet. In mijn hoofd een optocht, die trekt het hele jaar. Schat, ik mis een hoekje, ik ben slechts half gaar. Schat, ik mis een hoekje, ik ben slechts half... Nog een keer! Schat, ik mis een hoekje, ik ben niet echt compleet. Defecte thermometer, soms koud en dan weer heet. In mijn hoofd een optocht, die trekt het hele jaar. Schat, ik mis een hoekje, ik ben slechts half gaar. Schat, ik mis een hoekje, ik ben slechts half gaar. Pupper! Ja, hoe is het tijd voor de Quincenprijs? Prins Guido en Prins Paul die zitten al. Hey, Prins Benno, die verstijgt me niet, want de prot gaan platen. Dus dat Benno, kom nou man! Zit je bij de luchtmacht? Eerste vraag is dit. Kijk, hij is de prins van Remund. Staatsprins. Statuur die oma van moederskant, waar geloof ik operazangeres. Kinderklap? Nee, mijn opa. Opa, dit was opazangeres. Dat klopt. Ja. Oké, goed zo. Dus dat is de prins van Remund. Dit is Prins Paul. Tatoeage nog één keer laten zien. Goed zo, ja. Hield van hardrockmuziek. De vraag komt erbij staan. En ook is Prins Benno. Je moet wel een beetje bewegen bij de Prinsenquiz, hè, Prins Guido. Bewegen. De vraag is, van wie is dit een zus? Kijk even, kijk. Operazangeres aan de Staatsoper van Hannover. Is dat een zus van de prins of van de prins? Zeg het. No. Zeg het. Wie is het? Doe niets. Doe niets. De. Oké. Wie zijn zus is het? Mijn zus. Kelly gaat 11-0 voor ons. 11-0 voor u. Goed zo. Oké. Vraag 2. Beweeg nou eens, man. Kom op, je ziet Prinsen. Ja, goed zo. Dit is Prins Guido wie je uitkwam. Hadden ze de technische commissie had iets fantastisch gemaakt. Aan een dook aan een touw gemaakt. Kijk, en nog eens de prins met zijn prinses. Nu was het probleem dat dat dook weer van dat touw afmeus. Hadden ze een knuipje ingemaakt en dat kostte dan met einde ruk kostte dat losmaken. Had hij van de technische commissie gezegd. Maar dat bleek anders te gaan. Wie lang duurde het voordat het touw los was? Wat het langer of korter dan 11 seconden? Oh nee. Langer. Veel langer. Veel langer, we gaan tellen. Links is de meneer van de technische commissie, die laat nu nog het dood. We beginnen nu te tellen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Komen nog andere mensen bij.
10, einde begint paniek. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, einde 22, 2 keer 11, technische commissie, droedgoeie. Ik weet niet meer wat het staat, maar je moet wat bewegen, anders werkt het niet. Prins Benno werkt bij de luchtmacht, dan zien ze allemaal zo snel. Prins Benno werkt dan nog niet zo lang, want hij reed vorige week nog op zijn wegentje kijken op de landingsbaan. Even een testritje. Moest ze natuurlijk niet doen op een landingsbaan, want er komt altijd een vliegtuig voorbij. Heel goed, ik zie geen punten helaas. De vraag is, ga je het net goed of net fout? Net goed. Net goed. Net fout. Fout, kijk, even kijken wat er gebeurt. Daardoor gaat de prins Benno, even een ritje op zijn... en daarachter komt het... Wow! Oké, het is de week van de blauw shoot. En dus hebben we ook een vraag over beschuit. Kijk, dit is beschuit van de Roy Donders. En dit duidt boter op zijn beschuit. Maar dit duidt er nog wat op. Wat duidt Roy Donders nog meer op zijn boterham? Beweeg nou eens, Prins Guido. Muisjes. Muisjes. Pindakaas. Ik denk spekeloos. Spekeloos, kijk hem even aan. Roy Donders, iedere morgen op zijn beschuit een tas thee. En ja, wat? Kuffen het aan de hond, kuffen het nee. In het echt op. Ja. Oké, de blauwshoot. Tot slot, gisteren waren Andy en Roy. Die waren mystery guest. Kijk, die zoten onder dat dook, hadden we ze verstopt, want we mochten niet weten wie het waren. Die zoten de hele uitzending onder, maar aan het eind van de uitzending sprongen ze tevoorschijn. Maar wij kwamen er toen onder het dook tevoorschijn. Geen idee. Zeg maar Big Ben. Big Benny dan? Ja. Big Benny. Even kijken. Wij kwamen er onderuit. Andy en Roy! Oh! Was eigenlijk de makkelijkste vraag, dus ik heb allemaal verloren. Sorry. Applaus voor de prinsen van vandaag. Hey! Bumper. Ja, en ze stonden de hele tijd hierachter, die jongens en meisjes met die leuke oranje brilletjes en truitjes. Het is de allerbeste zatenharmonie van Limburg, de winnaars van het LKZH. Misschien nog een leuke tip trouwens voor de madammekoer van volgend jaar. En ze gaan voor een speel een heel goed applaus voor Nuchter Vertroog uit Beeg. Wat een energie op de lift hier nog. Heb je dat ook nog, stadsprins van de Nul gemunt? Nou, met vlagen. Je ziet nog niet zo oud, hè? Nee, 34. Dat viel mij. Ja, vind ik ook. Ja, stadsprinsen die kregen hier een speciale behandeling, die vastelovend gasten. Die keken voor in de ziel. Begin maar eens even met de mond open te doen. Dan kunnen we even naar binnen kijken. Ja, spreek nog het mee, Dan spreken we af, je moet antwoord geven. Je moet kiezen uit de dilemma's die we ook voor gaan leggen. En het liefst zo snel mogelijk. Oh ja, dat dan nog. Leg goed spot aan. 3, 2, 1, go. Een veldmoes in de keuken of een rattenploog in de kamer? Een rattenploog in de kamer. Paars of lila? Paars. Een kleine zwarte plek op een net strak wit gestukte muur of een klein stukje van de scepter afgebroken?
Lastig, hè? Doe me maar Nu antwoorden. De moer. Met een auto naar het Designer Outlet Center op zondag of lekker in Venlo een pilsje drinken? Outlet. Nog een keer knoevelen met Theo Bovens, wie gisteren, of knoevelen met Dre Peters? Tja, dat is ook een... dan kies ik toch voor Dre Peters. De optocht of de sleuteloverdracht? Geen idee, ik ben er nog niet geweest. Dat mag eigenlijk niet, hè? Dat moet ik dan zien. Sorry. Dan optocht. Oh, goed zo. Big Benny of Rezi Komans? Een rezi. En een kerkuil of een bosjuil? Kerkuil. Münsterplein of Münsterkies? Münsterplein. Adjudant Maarten of adjudant Alex? Oh, ik kan je echt niet kiezen. Jawel, Mot? Maarten. Adjudant Alex of adjudant Bart? Mot? Nee, dat wordt niet. Live op televisie? Ja, dat weet ik. Daarom, ik loop wel lood aan. Hè. Wat een slimme roodband of goudband? Roodband. LVR of VVD? VVD. Lekker, de voorste is toch... Nou, oké. Lekker stappen met die vrouw of lekker in de oven op de bank met die jongens van de Rood? Stappen met mijn vrouw. En dat woorden dan? Dat viel best mee, toch? Ja, ik kreeg nog moeilijkere vragen. Ja, dat was het gebucht in Limburg nog toespreken. Mensen, ik wens je een fantastisch schone vastelavond. En vastelavond, dat maken we weer. Ligaan. Oh. Ja, drums is hier mannen ontzettend leuk dat je er zit. We hebben eigenlijk geen team meer om te praten. Is er nog wat je heel dringend kwijt wilt? Gewoon, loesteren als liedje. En dat is? Juffrouw, vastelavond. Drums! De pakjes zijn gestreken, de vangen van bestek. De scepters en de steken, die zitten al in zek. De rust is aangebroken, vergeten nog het nog. Maar ik sta nou weer te koken, wat wordt het volgend jaar? De vastelavond hield voor mij nooit op. Dag in dag uit spookt hij mij door de kop. Vallen zomers hier de musje van het dak. Zit ik alweer te zweten als een liedje wordt gemaakt. Ik barst van rood-geel-groene energie. Het zit gewoon een gans jaar in mijn brief. Ik vul overal de vaste laven van mijn tenen bis in mijn kop. Mijn arm willen immer zwijgen en mijn been kom ik kwalijk stop. De boek schreef een zoere hering en pannen vol met spek. Mijn bullen steed op springen, ik ben knettergek. Vul overal de vaste loven van mijn tenen bis in mijn kop. Ja, zelfs in mijn voetentas, mijn centen zit ons op. Hey, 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 ik ben totaal verslaafd. Hey, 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 daar kom ik nooit van af. In maart hou ik een wanjelende neer. Die liep een mondje of 3 gaat heen en weer. In juni kreeg ik last van vliegende jeugd. Een lopend oor erbij, nou dat was echt geen gezicht. De dokter zag die liep een kwalijk stop. Die vaste virus brukt ik op. Ik vul overal de vaste loven van mijn tenen bis in mijn kop. Mijn arm willen immer zwijgen en mijn been kom ik kwalijk stop. De boek schreef een zoere hering en pannen vol met spek. Mijn bullen steed op springen, ik ben knettergek. Ik vul overal de vaste loven van mijn tenen bis in mijn kop. Ja, zelfs in mijn voetentas, mijn centen zit ons op. Maar geld maakt
mee kunnen doen aan de Madame Koer. Ik vul overal de vaste loven van de vier. Wat ze nog mee wilt doen, dan kan ze zich inschrijven, hè? Voor vastlovenkasten. Voor de Madame Koer. Of voor de Madame Koer. Op de Facebookpagina van de Madame Koer. En dan mag ze gewoon kaas wel op de streek komen en kwaliteit hebben. Ik ga me inschrijven, denk ik. Ja, nou, ik heb ze allebei. Oh, nou, loop maar. Oké. Tot morgen. Ja. Vul overal de vaste loven van mijn tenen bis en mijn kop. Zelfs in mijn vottentas, mijn centen zit hoogst op. Lange kwartslag. Mensen, vorige week in mijn oorlof had ik een leuk gesprek met mijn overbuurvrouw Charella. En Charella is van de hygiëne, hè? Die heeft een schoonheidssalon, fantastisch. Dus op een gegeven moment zeg ik tegen Charella, mag ik tegen een persoonlijke vraag stellen? Dat is absoluut geen probleem, zei hij. Ik zeg, epileer zich die wenkbrauwen? Ja, zei het. Dat doe ik, met plezier. Zegt hij tegen mij, mag ik tegen een persoonlijke vraag stellen? Ik zeg, dat is absoluut geen probleem. Scheer zich onder? Ik zeg, nee, absoluut niet. Wie zou dat niet, zei hij. Ik zeg, ja, ik heb onder graag een badkamer. Lange kwartslag.